Bert. En Harry Haven. Ja. Hé, mijn maag die knort. Ik ga honger, ja. Ik ga honger. Hè? Oh, maar ga ik eens wel bordskippen dienen? Ja, eens even zien, hè. Hier maar even zien. Oh nee. Hier misschien en... Oh. Ik haal alleen nog maar deze droege stokballen. Ja, Harry, we bloot het eten nou. Tada! Een heerlijke stokballen. Ja, is dat dan alles? Ja. Nou ja, Ja. misschien krijg ik nog van mij. Nee. Brengst toe even wat boter en zo? Ja, maar ken ik het? We moeten hem dealen. Ja. Dealen? Ja. Sje. Dealen? Ja. Hoe zou dealen? Ik ha hartstikke volle honger. Ja, maar ik kijk vanzelfs. Let op. We snijden de ballen precies door de helte. Ja. Zo. Ja, maar, Harry, ja. Nou, ja. Heel apart. De ene helte is volle grutte dan de oren. Ja. Maar, Nou, dan is deze dus van mij. nee, maar ken ik het? Ken ik het? Nee. Nee, Harry. Je gaat zelfs die bollen toch midden snijden, hè? Nee. Deze is dat... De grutte helte, wie als van mij bedoelt. Waarom? Hoe dat zo? Ik ga knorrig magen. En ik ben de baas van het bosk. Nou, ik ga een superknorrige magen. En, ik ben de baas. Oe de ballen, want ik ha hem kort. Oh, dit is voor een hele lekkere stokbol, ja. Lekker. Helemaal net. Ik ben de echte baas van de bollen, want... nou ja, ik had daar het jild, jong. Ja, maar ik, nee, ik, Nou? weet je of wat? Ja? Ik bedenk mij niet in. Ja, dat het wel prima is. Prima. Dus, ik mij deze bollen ha. Ja, ik ben wel de wieste. Want, ja, zo ben ik. Heel wies. Heel wies is bedoelen. Nee. Heel wies. Maar, jo willen zeker nog wel wat, boter op deze droege ballen. Oh. Ja, want hij is wel heel erg droog, zei ja. Nou, ja. Maar de juiste bollen wel, waarom eigenlijk? Mijn boete. Ja, we zijn waarachtig wel. Nou ja. Dan is het goed. Ik weet het net. En nou wissel ik deze grutte helte om, maar de lietse helte. En dan hoor ik deze grutte helte lekker zelfs. Ik ben satoek als een hasse. Ja. Hè? Waar is die oren lietse helte nou?
Oh, Jeer. Ja, ik weet het zeker. Ja, Ja, Harry, weer bloos nou. ja die oren lietse helte is voort. Voort? Harre, krammelen. Die magen die knorren en rammelt ervan. Ja, maar... wacht. Weet je wat? Nou, We snijden deze helte echt precies door de midden. Ja. trodde midden. Nou, vooruit dan maar. Ja. Zo. Heel apart. Nou, dan is tussen Grutte Helte dus van mij, want ik ben de koning Ja, maar- van het bos. Nee, maar koning, hè? Ik ben de baas hoe de ballen, want ik heb hem kocht. Ja, maar ik ben de echte baas van de molen, want ik hier die het geld, jong. Ja, maar... Snottergaasje. Nou, Wie het nou ook alweer? Oh, lekker, ja. Snottergaasje.